Muiden ligt ten zuidoosten van Amsterdam, op de plek waar de Vecht vroeger de Zuiderzee instroomde. In 1122 krijgt Muiden het recht om markt te houden en een omwalling aan te leggen. Omstreeks 1280 wordt in opdracht van graaf Floris V het Muiderslot gebouwd. De graaf werd in 1296 vermoord door opstandige edelen. Het kasteel werd verwoest, maar later herbouwd. In de 17e eeuw was de beroemde schrijver en historicus P.C. Hooft bewoner van het Muiderslot. In 1590 wordt Muiden een vestingstad met verdedigingswerken. Het grote Amsterdam moet worden beschermd. Toch heeft Muiden nooit stenen muren gehad. Wel werd de vesting omringd door een aarden wal. In 1672 was Utrecht bezet door de Fransen. Holland greep de kans om bij Muiden een zeesluis te bouwen, zodat de toegang tot de Zuiderzee werd veiliggesteld. Ook was de sluis onderdeel van de Hollandse waterlinie. Het sluiscomplex werd in 1676 uitgebreid met een muur langs de monding van de Vecht om overstromingen te voorkomen. Het schuine gedeelte is een verhoging die in 1916 na weer een overstroming werd aangebracht. Rond 1845 is dit sluishuis gebouwd voor de bestuurders van het Hoogheemraadschap en de sluiswachter. Vanaf 1892 is de vesting Muiden onderdeel van de Stelling van Amsterdam. In oorlogstijd was het gebied rondom Amsterdam bedoeld als laatste toevluchtsoord voor leger en regering. Het gebied kon verdedigd worden door inundaties en een ring van forten. Nu herinneren in Muiden nog enkele forten aan deze periode. Na het opheffen van de vesting Muiden in 1926 en het afsluiten van de Zuiderzee door de afsluitdijk in 1932 nam het belang van de grote zeesluis af. De sluis is nadien gemoderniseerd en wordt nu voornamelijk gebruikt voor de pleziervaart. In Muiden staan kerk en staat gebroedelijk naast elkaar. In het rechterpand was van 1915 tot 1990 het gemeentehuis van Muiden gevestigd. Links daarvan staat de Heilige Nicolaaskerk. De Amsterdamse Poortbrug, waar u nu naar kijkt, was vroeger de plaats van de Amsterdamse Poort, de doorgang voor het zware verkeer van en naar Muiden.